Nee, voor de weekend er niks meer. Echt wel moeilijk. Kunnen we eerlijk over zijn. Ja. Het is heel naar en heel vervelend voor iedereen. Voor je vrijwilligers, voor je fans. Nou, ik vind dit zonde. Ja, en ook een groot gemis vind ik voor Leeuwarden. Omdat professioneel basketbal nu eerst verdwijnt. En op welke bank wil je dat? Ja, bijna. Nou zijn ze mooi. Veel plezier. Wat vinden jullie ervan dat LWD ophoudt? Ja, wij vinden het wel jammer. Waarom? Omdat het waren leuke spelers en ze wouden heel veel praten. Als je bingo hebt, dan kun je ja, zo wordt. Hoe is het dat het misschien dan de laatste keer wordt? Ja, dat is wel een hard gelach natuurlijk. Ja, en ook een groot gemis vind ik voor Leeuwarden. Omdat professioneel basketbal nu eerst verdwijnt. Het binnen de laatste weken uit het bestaan van LWD Basket. De Louterclub houdt op met basketbal op topniveau. Ze stappen uit de B-Next League, de competitie met Belgische en Nederlandse clubs. Dat doet de 28-jarige Joko Edens botpine. Hij is al 40 jaar supporter van de club. Maar dat valt oor hier dus voort. Ze onderschatten het sociale gebeuren hier. Deze mensen, ik kies er verder helemaal net. Maar het is een mens verdienen voor de spelers. We zieken elkaar alle keer altijd op. Dat is al die jaren dat al staat. Maar nee, voor de weekend er niks meer. Ja, dat doet hij wel. Dat moet aangeven. Als je op Homs komt, dan... Ja, het is gewoon niet te financieren. Het is gewoon niet te betalen. Wil je in de Binex spelen, heb je gewoon minimaal 6, 7 ton nodig. Dat hebben we niet. Dat hadden we ook niet, maar daar wilden we heel graag naartoe. Maar we zijn gewoon tegen extra kosten aangelopen met de huisvesting. Er gaan sponsors weg. Het enige waar je op kan besparen is op je spelerskosten. Nou, en dat is het laatste waar je eigenlijk op moet besparen. En weet wat het is? Wij vinden eigenlijk dat de lokale overheden, u zegt het zitten lid, maar de gemeente, de provincie, ze in het verleden van alles beloofd. No way, niks. Voor de laatste keer naar Sporthal Kalverdijkje. Op de planning staat de kwartfinale om de Nederlandse titel. Verliezen van Leiden en het seizoen is klaar. Speler Reiner Brandsma beleeft nu voor de weken. Hij kwam als liedjonkje bij de club en maakt het nou mooi dat het ophoudt. Het is wel een heel apart gevoel. Het speelt natuurlijk al per maand en in de wandelgang is dat wat langer bezig. Maar we gaan dit seizoen zo goed mogelijk aanmeten en meer kunnen we niet doen. En dat docht LWD. Ze draaien de stemming in de sporthal vol slaaien om. En bij het skoft staan ze vaar. Auski is toen even nog even uitsteld misschien wel. Ja, dat zou leuk worden. Dan maken ze er alleen weer een feestje van. Dat snippen we sterk. Coach Vincent van Sliedrecht had maar één doel. Het seizoen zo goed als mogelijk afsluiten. Hij is de langstzittende coach eer in het loutere basketbal. Hij verhuisde Jernlien naar Friesland en vermaakt het hem goed. Het nice van het ophouden kwam het on. Ja, daar kan ik wel eerlijk over zijn. Zo oprecht moeilijk. Ik ben hier met mijn gezin komen wonen in Friesland. En we hebben echt wel wortel geschoten. Ontzettend goed ontvangen in ons dorp. En ja, echt erin opgegaan, zeg maar. En als het aan ons had gelegen, hadden we hier tot het einde der tijden lekker door blijven basketballen. Van Sliedrecht zal naar een club in Duitsland. Intussen werkt het LWD on een terugstart. Net meer op topniveau, maar in een nieuwe competitie. Op het start is het de jaren met orenclubs dwaande om die in te jochten. Er komt een nieuwe eredivisie. En die komt vanaf 2027, 2028. Die zit net een treetje onder de B-Next. Waar je echt de miljoenenbudgetten bij wijze van spreken moet hebben. En die eredivisie, er is binnenkort de eerste vergadering over om die op te richten. Met nog meer teams die uit de B-Next naar beneden gaan. Maar ook teams die vanuit de promotiedivisie heel graag wel een beetje omhoog willen. En de stap naar de B-Next ook niet kunnen maken. Nou, daarvoor zitten we over een paar weken bij elkaar in een eerste oriënterende gesprek. En alle clubs hebben eigenlijk aangegeven, dat zou heel mooi zijn om daarin mee te gaan. En dan heb je in elk geval weer een blik op de toekomst. Maar eerst even naar de toekomst die het volle dichterbij loopt. De wedstrijd in Leiden. Als LWD wint, dan komt er een beslissingswedstrijd. En wonder. LWD stelt de eigen executie nog even uit. Ze winnen. Ja,
ik kwam hier op zonkje en ik kan je nog zo hier spelen. En, ja, het is jammer dat het eindigt, maar het eindigt nog net.